die ene brief heb ik jou nooit geschreven. In mijn hart had ik dit vaak gedaan. Ik had je veel te vertellen en ik wilde je bellen, maar iets liet me nooit zo vergaan. Want ik durfde het niet zo te zeggen, ik was te bang dat je weg van me wou. Maar nu is het te laat, er geen hulp meer op baan, want ik heb jou niet meer als mijn vrouw. Het heeft ook geen zin meer, ik weet dat jij afkeert van alles wat ik ook probeer. Maar mijn grote verdriet is, zoals jij het ziet, zo verkeerd. Ik heb geen spijt wat ik jou heb gegeven. Nee, het maakte me eigenlijk compleet. Ik heb geen spijt van de woorden die jij zo graag hoort, maar begreep nooit waarom jij zo deed. Nee, het is nu te laat, jij moet verder. Het is te laat voor alles wat ik jou nog smeek. Nee, geen tijd voor gejank zonder enige dank. Nee, geen tijd voor een zoen die ik over wil doen. Elke kus die jij geeft, waar een bijsmaak aan klinkt. Maar mijn lijf doet zo zeer en mijn hart gaat de keer, ik hou van jou. Ik heb mijn liefde gegeven, ik wou in je leven de man zijn die jij had verwacht. Maar mijn paard was niet wit en de ridder zit nu zonder kracht. Nee, het is nu te laat, jij moet verder. Het is te laat voor alles wat ik jou nog smeek. Nee, de bom is gebarsten, ik zal je ontlasten van mijn liefde die doorzinkt. In een eeuwig refrein zal ik nooit meer jou steunen en jou toeverlaat zijn. Want je blijft in mijn leven de enige vrouw, want ik hou zo van jou. Toen ik een aantal jaren geleden zat te kijken naar een show van Robbie Williams. En toen zag ik dat hij zijn beste vriend op het podium vroeg. En die heeft hem toen ook geholpen, maar dat wilde ik eigenlijk ook doen. Ik wilde met mijn beste vriend, wilde ik een liedje zingen. Maar zo in Ahoy, nou geloof me nou, dan moet je ook echt wel een vriend zijn als je dat doet. Even geen sportcommentaar nu, nee. Maar een zoet gevoelige stem. Uit de mond van mijn hartsvriend. Mag ik jullie geweldig applaus. Hier is Jack van Gelder!